Hi, ik ben Anniek ten Duis en voor het geval je mij nog niet kent, zal ik me even voorstellen. Ik ben ondernemer, ik ben adviseur voor ondernemers, dus ik help ze met het succesvoller maken en groter maken van hun bedrijf. Daarnaast geef ik ook masterclass, onder andere over ondernemen. Ik heb ook een YouTube kanaal hier op YouTube, dus leuk als je me wilt volgen. Het kan hier als je op het i'tje klikt. En ja, eigenlijk het allerleukste van alles is dat ik moeder ben geworden dit jaar op 31 januari van Juliette, het allerliefste en mooiste meisje van de hele wereld. Dus ja... Daarom mag ik 3 video's maken voor Mommyproof TV. Heel erg leuk. En vandaag een persoonlijke Q&A. Ik heb heel veel vragen gekregen sinds ik bekend heb gemaakt dat ik zwanger was. Inmiddels dus bevallen. En ja, echt heel veel vragen over het zwanger worden, over het zwanger zijn, over van alles en nog wat. Ik heb alle vragen hier op mijn telefoon staan en ik ga ze met jullie doornemen. Ik ga proberen om het zo kort en bondig mogelijk te beantwoorden, zodat ik zoveel mogelijk vragen aan bod kan laten komen. En ik ga alle vragen, ga ik jullie naam niet noemen, want heel veel vrouwen hebben ook via een private message, een DM, op Instagram een berichtje gestuurd met een vraag. En heel veel vrouwen willen ook anoniem blijven, dus ik heb besloten om gewoon iedereen anoniem te houden. Dan maakt dat geen verschil. Ik heb hier dus alle vragen en laten we snel beginnen. De eerste vraag is, heb je tips over voeding en andere dingen wanneer je zwanger wil worden? Nou, dat heb ik zeker. Bij mij was er een disbalans in mijn hormonen, zeg maar. Dus daardoor kon ik niet gelijk makkelijk zwanger worden. Ik heb toen de hulp ingeroepen van een orthomoleculair therapeut. In mijn geval was dat Mieke Dams. Daar ben ik echt eeuwig dankbaar. Zij heeft mij geadviseerd over het nemen van natuurlijke supplementen en mijn dieet aan te passen. Of mijn voeding aan te passen is natuurlijk niet een dieet om af te vallen, maar een dieet om anders te eten. En wat een van de belangrijkste tips is, denk ik, wat ze heeft gegeven, is te weten wat je eet. En als je gluten eet, dan heb je die effect op je hormonen. Dus ik heb helemaal geen intolerantie voor gluten. Maar gluten hebben dus wel daar een effect op. En daarom heb ik een hele tijd glutenvrij gegeten. En natuurlijk niet 100%, omdat ik er verder geen last van had. Maar wel zoveel mogelijk. Dat heeft heel erg geholpen. En het nemen van natuurlijke supplementen. Dus bepaalde vitamines en andere stoffen. Ja, die heb ik met pilletjes en drankjes onder mijn tong. 10 seconden, 5 seconden voort. Eten, na het eten, echt van alles en nog wat. Af en toe werd ik er echt wel gek van. Maar het heeft me wel geholpen. Ik heb het vanaf april tot en met december heb ik het geslikt en gebruikt. En in december werd ik voor de eerste keer zwanger. Dus dat was echt helemaal geweldig. En zij doet ook onderzoek van hoe de vorderingen gaan door middel van ontlasting, bloed en speeksel. Dus ja, dat is misschien handig om te weten. Voor de rest denk ik dat één belangrijke tip is. En nu gaan we ook gelijk al over bepaalde termen. Maar goed, het gaat over zwanger worden en jullie weten allemaal denk ik hoe dat werkt. En wat belangrijk is, is dat je niet te vroeg stopt om gemeenschap met je partner te hebben. Want het handige is om het om de dag te doen. En dan is het ook heel belangrijk, en ik denk dat het daarbij heel veel vrouwen misgaat, of bij heel veel stellen eigenlijk, is dat je je eisprong hebt gevonden via misschien wel temperaturen of via ovulatietesten. En dat je dan stopt als je een positieve ovulatietest hebt. Dan denk je, die positieve ovulatietest, nu kunnen we stoppen. Maar het is juist belangrijk, want je weet nooit wanneer je eitje springt en wanneer je ovulatie echt is. Dat weet je niet. Hij geeft alleen maar aan die test wanneer die er aankomt. Dus het is belangrijk om het dan nog een paar dagen om de dag nog te blijven doen. En dan is de kans groter dat je zwanger wordt. Dus ik hoop dat je iets aan deze tips hebt. De volgende vraag. Even kijken hoor. Ik wilde je vragen hoe jullie aan de naam van jullie mooie meisje zijn gekomen. Is ze vernoemd? Nee, ze is niet vernoemd. Ik vind Juliette de allermooiste meisjesnaam die er maar is. Ik vind het ook leuk dat je het af kan korten naar Julie. Vind ik ook heel mooi. En haar tweede en derde naam zijn Elise en Christine. Dus Juliette, Elise, Christine. En daarin is ze wel vernoemd. Mijn zusje, dus haar tante, heet Elise. En de zus van mijn man, die heet Christine. Dus ja, ook haar tante. Dus haar twee tantes, daar is ze naar vernoemd. En ja, ik vind het gewoon een hele mooie, klassieke mooie meisjesnaam. Dan de volgende vraag. Hoi Anniek, een vraag voor de Q&A. Wat heeft het moederschap voor moois gebracht? Nou, ik vind echt moeder zijn en moeder om moeder te worden echt het allermooiste wat ik ooit in mijn leven heb meegemaakt. Ik denk dat jullie dat als moeder of als zwangere vrouw allemaal met me eens zijn. Dus ja, wat het mooiste is, eigenlijk alles vind ik mooi. Ik vind,
hoe moet je dat nou zeggen? Het is gewoon het allermooiste wat er is. Het is het meest speciale, bijzondere, de liefde die je voelt. Het is gewoon, ja, ik vond het vanaf het zwanger zijn al zo fantastisch. En ja, ze is nu 3 maanden en het is gewoon echt een feest. Dus ja, ik vind het een en al bijzonder. Dan de volgende vraag. Iemand stuurde: nu ben ik eigenlijk wel benieuwd hoe het is als je man rookt en hoe je daarmee omgaat. Zelf heb ik nooit gerookt, maar mijn partner rookt al jaren. Ook al is hij specialist in het ziekenhuis en weet hij hoe slecht het is. Persoonlijk vind ik het lastig. Hij wil het graag stoppen en heeft er alles voor over om gezond mee te doen. Maar toch blijft het een gevoelig onderwerp. Nou, dat kan ik wel begrijpen. Ik moet eerlijk zeggen, ik rookte heel af en toe. Alleen af en toe op een feestje. En mijn man, Robert, die rookte wel. Uiteindelijk is hij gestopt en ben ik ook helemaal gestopt met op feestjes te roken. En ik denk wel dat dat echt effect heeft. Ik heb er ook veel over gelezen. En ja, of het nou toeval is of niet, maar 2 maanden nadat hij was gestopt en ik was gestopt, werd ik zwanger. Dus nou ja, alles heeft er natuurlijk denk ik mee te maken, maar roken heeft zeker effect. Dus ja, als je het echt graag wil, is het natuurlijk wel echt veel beter om te stoppen. En in ons geval, ja, denk ik wel dat dat echt heeft meegeholpen. Dan de volgende vraag. Ik vroeg mij af hoe jij omging met cosmetische behandelingen. Ik lees wisselende berichten over bijvoorbeeld het gebruik van nagellak, het verven van je haar, spraytan en dan met name in het eerste trimester. Hield jij hier rekening mee of had je bepaalde merken? Ik deed nog steeds gewoon shellac op mijn nagels. Ik denk dat dat alles heeft uiteindelijk wel effect, maar het is ja, nooit bewezen dat dat echt slecht is. Dus dat bleef ik gewoon doen. Haar verven ook, maar dat zijn highlights en dat komt niet op je hoofdhuid. Dus dat is ook denk ik anders. En spraytan heb ik uiteindelijk 1 keer gedaan. Toen was ik 35 weken zwanger. Ik ging trouwen. Dus toen dacht ik moet even een spraytan. Het was winter, ik was spierwit. Dus vandaar dat ik 1 keer dat heb gedaan. En dat is wel iets wat ik dan, ja, wat dan meer tegen mijn gevoel ingaat dan die andere 2 dingen. Maar ik denk dat het heel persoonlijk is en dat je vooral moet doen waar je je goed bij voelt. Ik denk dat het allerbelangrijkste is. Maar ik zou zeker niet elke week naar de spraytan gaan en heel vaak je haar verven. Ik denk dat ik 2 keer in de zwangerschap mijn haar heb geverfd met highlights. Dus ja, dat valt wat te overzien denk ik. Dan de volgende vraag. Iemand die zwanger is en ook een grote babywens had. En die zegt: nu is het eindelijk zover. Maar we zijn heel erg gelukkig en enorm dankbaar. Maar ik ben net als jij ontzettend misselijk. Nou ja, nou is dat natuurlijk echt misselijk zijn. Ik was heel erg misselijk. En ik beschrijf het ook niet echt als heel erg misselijk, maar meer als super ziek. Ik was echt doodziek. Ik kon helemaal niks. Ik kon niet naar de keuken lopen om wat eten te pakken. Nou ja, aan eten moest ik überhaupt al niet denken. Ik moest echt 3 tot 4 keer per dag, elke dag overgeven. En dat stopte met 16 weken. En ik krijg heel vaak de vraag van, ja, hoe ging je daarmee om? En hoe zorg je ervoor dat het minder werd? Nou, het is heel makkelijk. In mijn geval, als je het zo heftig hebt zoals ik het had, dan is er gewoon echt niks aan te doen. Ik heb ook medicijnen geslikt via de dokter. En ja, dat haalde een beetje de scherpe randjes ervan af. Maar uiteindelijk moest ik nog steeds overgeven en was het nog steeds heftig. Ze zeggen ook dat acupunctuur helpt. Dat heb ik uiteindelijk niet geprobeerd. Ook omdat ik het gewoon te zwaar vond om überhaupt de auto in te gaan. Nou ja, rijden kon überhaupt zelf niet, maar ergens heen gaan. Ik was zo slap en ziek. Ik kon bijna niks eten. En als ik alleen al aan bepaald eten dacht of iemand zei dat. Bijvoorbeeld als mijn man avocado zei. Dan moest ik al rennen naar het toilet. Elke ochtend ook als ik wakker werd. Hup, gelijk rennen naar het toilet. Het was echt behoorlijk heftig. Maar ik was zo blij om zwanger te zijn. Dat ik elke keer tegen iedereen zei. Als mensen vroegen hoe gaat het met je. Dan zei ik ja, heel ziek, maar heel erg blij. Ik was zo gelukkig. Ik had het er dubbel en dwars voor over. En je weet dat na 9 maanden, ja, het kan niet langer dan 9 maanden duren. Dus na 9 maanden ben je in ieder geval vanaf. En bij mij duurde het tot 16 à 17 weken. Ik heb ook een dag gehad dat het helemaal over was. En de volgende dag was het weer helemaal terug. Dus het is heel jammer, maar ik heb gewoon geen tips voor je. Er zijn wel mensen die een mindere variant van het misselijk zijn hebben. En dan helpt gember. En er zijn allemaal tips die je op internet kan vinden die helpen. Maar als je het zo heftig hebt zoals ik, ja, dan helpt helaas helemaal niks. Dan de volgende vraag. En dat vind ik wel een hele goede vraag. Iemand vroeg: nou volg ik je vlogs. Een heel verhaal eerst en dan begint ze met: nou volg ik je vlogs al eventjes. En ik vind ze super leuk. Ik ben zelf 2 maanden geleden bevallen van een zoontje. En vind het erg leuk om te zien hoe anderen het doen. Nu vroeg ik me af of Juliette nu echt zo makkelijk is zoals het eruit ziet in de vlogs. Haha, mijn zoontje huilt best veel, komt om de 3 uur en spuugt ook veel. Hij moet vaak opgepakt worden, slapen doet hij ook niet zo goed. Zijn ritme is vaak overdag slapen en 's nachts wakker.
Ik moet er wel bij zeggen dat hij 4 weken te vroeg is gekomen. Nou, ik heb deze vraag wel vaker gehad en ook wel eens onder mijn weekvlogs heb ik daar vragen over gekregen. Kijk, ik maak weekvlogs en dan laat ik zien hoe het gaat bij ons. Elk huiltje en elk dingetje, dat film ik natuurlijk niet altijd. Maar over het algemeen is Juliette gewoon echt een heel rustig, lief meisje. Huilen doet ze bijna niet. Niet elke dag in ieder geval. Dus er zijn dagen dat ze gewoon niet huilt. Ze is heel tevreden. Ik denk dat dat komt door... want het meisje die de vraag stelt gaf al aan dat haar kindje 4 weken te vroeg is geboren. Dat is natuurlijk echt een groot verschil. Hoe is jouw bevalling? Hoe is je zwangerschap? Hoe zijn je privéomstandigheden? Ben je alleen? Heb je een man? Heb je een vriend? Heb je een partner? Heb je veel hulp? Heb je druk met werk? Moet je alweer snel aan de bak? Heb je gewoon ruime tijd voor zwangerschapsverlof? Dat zijn zoveel factoren die denk ik meespelen. En ik heb heel erg rust genomen tijdens mijn zwangerschap. Ik heb heel weinig gewerkt. Ik heb echt zwangerschapsverlof genomen. Wat ik echt iedereen kan aanraden. Ook als je ondernemer bent zoals ik. Anders is het natuurlijk gewoon geregeld. Dus ja, ik denk dat het van zoveel factoren afhangt. Of een kindje rustig is of niet. Medische dingen. Soms weet je niet dat je kindje bijvoorbeeld verborgen reflux heeft of iets anders. Dus ja, het hangt van zoveel dingen af. Maar Juliette is inderdaad een heel rustig en blij tevreden blij en tevreden babytje. En ja, nogmaals, ik film natuurlijk niet alles, altijd. Maar ja, wat ik laat zien in de vlogs is dat ze gewoon doorslaapt al vanaf het begin. Dat zeg ik niet om op te scheppen. Echt niet, want ik zeg gewoon zoals het is. Ik heb ook dingen die niet fijn waren, zoals mijn borstvoeding ging helemaal niet goed. En er waren andere dingen die niet goed gingen, maar dit ja, toevallig wel. En ja, Juliette is wel een heel blij, tevreden babytje. En ik denk ook dat dat komt omdat wij veel nachtrust hebben. En ja, dat ik rustig ben qua werk, dat ik ook een stapje terug heb genomen. Mijn man die werkt ook part-time, dus die kan mij ook veel helpen. Dus ik denk dat het allemaal facetten zijn die eraan bijdragen dat, dat Juliette in ieder geval heel erg rustig en blij, tevreden babytje is. Dan de volgende vraag. Iemand stuurt mij een anonieme vraag voor je zwangerschapsvideo Q&A is. Hoe kan je er zo goed mogelijk voor zorgen dat, dat het hele zwanger worden niet de hele tijd in je hoofd zit? Heel herkenbaar. Dat je niet bij elk steekje of iets anders voelt denkt, zou het nu zover zijn? Ben ik zwanger? Het gaat niet echt helemaal uit je hoofd, maar heb je het af en toe kunnen loslaten? Bedankt voor het maken van deze video's. Nou, super lief. Ja, daar heb ik wel tips over. Wat ik vooral heb gedaan, of wat wij eigenlijk hebben gedaan, Robert en ik, mijn man. Wij hebben heel erg... positief proberen te blijven denken. Dat is natuurlijk super lastig als je iets heel graag wil, want geloof me, het was echt het enige waar ik ongeveer aan kon denken. En dat duurde 1,5 jaar voor de eerste keer dat ik zwanger was. Toen ging het mis. Toen daarna duurde het weer een paar maanden voordat ik zwanger was. Dus ja, het was heel erg lastig. Maar positief denken, jezelf ja, toch een beetje dwingen echt om positief te denken, dat heeft ons heel erg geholpen. Het heeft ons ook geholpen om... te concentreren op dat we genoten van de tijd dat we nog samen waren. He, want als er een kindje in je leven komt, dat is natuurlijk het allermooiste en meest geweldige wat er maar is. Maar er verandert natuurlijk wel het een en ander. En het is fijn om te kunnen genieten en heel bewust te kunnen genieten dat je nog met z'n tweeën bent. Ook al wil je dat helemaal niet meer en je wil dat er heel graag dat er een kindje komt. Maar toch hebben wij heel erg bewust genoten van ja, de tijd dat we samen waren. En dat voelt nu nog steeds achteraf zo fijn. Ik vind ook het positief denken is soms natuurlijk gewoon echt heel lastig. Vooral als je net ongesteld bent geworden. Je bent al hormonaal hè, door het ongesteld zijn. Je voelt je al niet fijn. Je hebt pijn in je buik en in je rug. En nou ja, waar dan maar ook. Dus dat helpt natuurlijk allemaal niet echt mee. Maar ik heb echt, wij hebben onszelf echt een soort van gedwongen om maar positief te blijven denken. Het helpt niet om er te veel mee bezig te zijn. En nogmaals, het is zo makkelijk gezegd. En ik vind het heel lastig om daar ook echt tips over te geven. Want wij vonden het natuurlijk ook heel vaak echt heel zwaar en heel verdrietig en heel moeilijk. Maar wat ik wel heb gemerkt, en dat is misschien wel heel belangrijk om te weten. Ik ben 2 keer zwanger geworden. En de 2 keer dat ik zwanger werd, was de 2 maanden dat ik er van alle maanden dat we ermee bezig waren. En dat we het probeerden. Was de 2 keer dat ik er het minst mee bezig was. 1 keer omdat ik dacht dat ik niet een eisprong had gehad. Want ik had geen positieve ovulatietest. Dat was de maand dat ik zwanger werd van Juliette. Bizar genoeg. Dus toen hadden we het een beetje opgegeven. Zo van ja, ik heb geen positieve ovulatietest. Dus ik heb waarschijnlijk geen ovulatie gehad. Dus laat maar, deze maand telt niet.
toen was ik uiteindelijk dus zwanger van Juliette. En de eerste keer dat ik zwanger was, kwam omdat wij brand hadden gehad in huis. Heel heftig. Dus toen was ik er ook helemaal niet mee bezig. En uiteindelijk dus wel zwanger geworden. Dus ja, ik denk echt dat het wel effect heeft hoeveel je ermee in je hoofd zit. En of je daardoor een stresshormoon aanmaakt. Wat natuurlijk ook niet goed is om zwanger te worden. Dus ik hoop dat je daar iets aan hebt. Dan de volgende vraag is, hoe vond je het om te stoppen met borstvoeding? En die vraag heb ik ook veel gekregen. Ik had namelijk spruw. Daarna kreeg ik een borstontsteking. Want toen was die spruw bijna weg door het smeren met een bepaalde zalf via de huisarts. En toen kreeg ik een borstontsteking. Toen moest ik aan de antibiotica, wat ervoor zorgt dat je spruw weer veel heftiger wordt. En het was echt 4 weken lang een hel. En het deed ongelooflijk veel pijn. Ik kon geen BH of niks tegen mijn borsten verdragen. Dus ik lag alleen maar in bed. En ja, ik kon helemaal niks. En uiteindelijk heb ik er dus voor gekozen om te stoppen met borstvoeding. Met behulp van pillen via de huisarts. En die zorgen ervoor dat je borstvoeding helemaal platgelegd wordt. En dat was echt een verademing. Ik gaf ook al een tijdje niet meer de melk aan Juliette. Mijn moedermelk, zeg maar. Omdat ik allemaal pillen en crèmes en weet ik wat allemaal had voor die borstvoeding. Of voor die spruw en voor de borstontsteking. Dus uiteindelijk was het een opluchting. Ik vond het wel emotioneel, maar ik vind alles wat ik de laatste keer of de eerste keer doe met haar, vind ik emotioneel en emoties en hormonen die dan weer de vrijloop krijgen. Dus ik vond het zeker emotioneel, maar uiteindelijk vind ik het heel eerlijk gezegd ook wel heel praktisch. Want we kunnen nu makkelijk de deur uit en makkelijk overal even een flesje geven. Robert kan haar ook een flesje geven, dus in die zin vind ik het niet heel verdrietig en ben ik eigenlijk nu hartstikke blij dat het zo gaat. Ik heb de eerste 4 weken dus borstvoeding, echt mijn moedermelk gegeven. En ik denk dat dat belangrijk is, want dan krijgen ze heel veel antistoffen en van alles en nog wat binnen. En daarna was het gewoon klaar voor ons in ons geval. Dus het was wel moeilijk, maar ik ben blij dat ik die beslissing heb genomen. Want mijn borsten en tepels waren helemaal kapot, het bloedde, het deed onwijs veel pijn. Dus het was gewoon de beste beslissing. Dan de volgende vraag, en dat komt ook wel een beetje overeen met een vraag die al eerder was, of Juliette echt zo rustig en lief is en zo goed doorslaat. Iemand vraagt, hoe bevalt het moederschap jou? Is het zwaar of valt het je juist reuze mee? En hoe komt dat, denk je? Vind ik echt een hele goede vraag, want ik sta op een bepaalde manier in het leven. Ik ben 34 toen ik beviel van Juliette. En dus dan ben je al wat ouder, misschien wat meer levenservaring, ben je al wat rustiger, misschien wat zelfverzekerder. Het kan er allemaal mee te maken hebben. Maar ik had van tevoren een bepaald beeld. En eigenlijk, als ik heel eerlijk ben, is het precies in de werkelijkheid precies zoals ik van tevoren dacht. Maar omdat heel veel mensen tegen mij zeiden, oh, het is zo zwaar, de slapeloze nachten en noem maar op wat mensen eraan zwaar aan kunnen vinden. Dat is natuurlijk voor iedereen super persoonlijk en dat mag gewoon lekker zo zijn en dat is ook helemaal goed. Maar voor mij, ik vind het totaal niet zwaar. Ik vind het echt één groot feest. Ook met de borstvoeding en al dat soort gedoe. Tuurlijk is dat wel heel vervelend. Maar als je zo'n klein meisje hebt, je hebt die wens zo lang en je bent uiteindelijk zwanger en er komt zo'n mooi meisje op de wereld. Ik ervaar het allemaal als één grote roze wolk. Ook toen ik pijn had met mijn borstvoeding dus. Juliette slaapt dus al heel goed door. Eigenlijk al vanaf het begin. Dus ja, ik ervaar het gewoon heel positief en niet als zwaar. Ik moet wel zeggen, als Robert weg is, hij is piloot, dus hij is vaak 3, 4 of 5 dagen weg, dan moet ik alles alleen doen en dan ben ik wel moe. Ook al slaapt zij dus elke nacht door van 12 tot 8 uur 's ochtends, dan heb ik gewoon een goede nacht. Maar ik vind het, dan ben ik wel moe. Dan merk ik wel dat ik moe ben. Dan vind ik het ook fijn als Robert na een paar dagen er weer is. Maar ik vind het niet zwaar. Ik vind het niet heftig. Ik vind het ook geen rollercoaster. Ik vind het gewoon helemaal geweldig. En als het anders zou zijn, zou ik het echt eerlijk zeggen. Maar wees niet te streng voor jezelf als jij dingen wel zwaar vindt. Want misschien heb jij een zware bevalling gehad. Wat ik bijvoorbeeld niet heb gehad. Mijn bevalling was echt geweldig en prachtig en ging heel snel. Zo heeft iedereen zijn eigen dingen. Bij jou gaat misschien de borstvoeding weer super goed en dat ging bij mij niet goed. Dus oordeel niet over elkaar en vergelijk het ook niet te veel met elkaar. Want het is voor iedereen gewoon echt heel erg anders. Dan, een volgende vraag is, wat is jullie favoriete speen? In het begin gebruikten wij elke keer de speen van Natuurstutten. En nu gebruik ik bijna eigenlijk alleen nog maar de speen van Wubbenup. En dat is met een knuffeltje eraan. En dat zorgt ervoor dat het speentje op haar borst blijft liggen als hij in haar mondje zit. Waardoor die minder snel uitvalt en
minder snel kwijtraakt. En ja, is echt heel erg handig. Dan een volgende vraag. Iemand die stuurt heel vervelend en heel erg. Ik heb zelf in december een buitengewoon moeilijke zwangerschap gehad. Nou, ik weet hoe dat voelt, dat heb ik zelf ook gehad. Niet afgelopen december, maar december daarvoor in 2016. Ze stuurt eerst een injectie methotrexaat. En een week later is nu alsnog het vruchtje met een eileider operatief verwijderd. Wij mogen het sinds april weer proberen. En ik vroeg mij af of je tips hebt om niet geobsedeerd te raken van het zwanger willen worden. Ik gebruik geen ovulatietesten of iets dergelijks. Wij hebben zelf ook niet elke maand ovulatietesten gebruikt. En ja, om er niet echt te veel mee bezig te zijn, is denk ik positief blijven denken. En dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Maar ja, echt jezelf een beetje soort van dwingen om positief te denken. Want natuurlijk ben je teleurgesteld. Vooral als je net ongesteld bent geworden, dan gieren die hormonen door je lijf heen. Dan ben je al niet blij, heb je pijn in je buik. Rug, hoofd of misschien een combinatie van die alle. Dus ja, echt tips om niet geobsedeerd te raken vind ik heel lastig. Maar wat wij hebben gedaan is dat we heel bewust en heel erg vaak uitspraken naar elkaar. Dat we wilden genieten van de tijd dat we nog samen waren. Want als je eenmaal moeder bent of wordt of bent, dan verandert er zoveel in je leven. En is het zo, je kan natuurlijk niet meer zomaar even de deur uit. Dus daar hebben wij heel erg van genoten. En ik denk ook dat dat helpt. Hoe relaxter en hoe blijer je bent, hoe makkelijker je zwanger wordt. Of hoe eerder je zwanger wordt. Dus ja, ik denk dat dat echt wel veel effect heeft gehad. Hoe we ermee omgingen. Maar geloof me, op de dag zelf, als ik dan weer ongesteld werd, was het huilen. En ja, voelde ik me zo ellendig en zo zielig en niet begrepen en alleen. En hè, dus ja, dat wel. Maar ja, als ik dan weer na een dag, dan dacht ik, oké, Aniek, volgende ronde, we gaan gewoon weer er tegenaan. En het is natuurlijk elke 2 weken dat je een moment hebt. Dus hè, je wordt ongesteld, na 2 weken heb je ongeveer je eisprong. En dan na 2 weken hè, word je weer ongesteld of ben je hopelijk zwanger. Maar dus elke 2 weken is er iets. En ja, ik leefde heel erg van die 2 weken naar elke 2 weken, zeg maar. Dus ja, ik hoop dat je iets aan deze tips hebt, maar probeer vooral te genieten van wat er wel is. Ik denk dat dat ja, je misschien kan helpen. Dan de volgende vraag. Ik heb ook heel veel deze vragen gekregen of ik jaloers was op andere mensen die wel zwanger werden. Dus vriendinnen, familie om je heen, mensen die wel zwanger worden. Mensen verwachten dat wel. Nee, ik heb ook die vraag vaak gekregen van mensen die ik echt persoonlijk ken. En echt jaloezie, dat heb ik nooit gevoeld. Omdat je het zelf zo graag wil. Dat je zo blij voor de ander bent dat het zo is. Maar uiteraard, elke keer als ik weer bij iemand las op social media van wij zijn zwanger of iemand vertelde het. En vooral ook als mensen vroegen aan mij, nou wil jij dan geen kinderen? Dat vond ik echt een hele confronterende vraag. En dan probeerde ik altijd maar een soort van smoes omheen te verzinnen van nee, Robert en ik zijn nog niet zo lang met elkaar en ik wilde eerst nog even genieten. En nou ja, allemaal dat soort onzin smoesjes. Dat vond ik eigenlijk het heftigste. Dat mensen echt zo echt in je gezicht vragen van maar wil jij het dan niet? Terwijl je denkt ja, ik wil het heel graag. Tuurlijk wil ik moeder worden en het is echt mijn allergrootste wens al vanaf dat ik een klein meisje ben. Dus het is, ik wil niks liever en dat vond ik wel zwaar. Maar echt jaloezie naar anderen, dat heb ik echt niet gevoeld. Omdat je gewoon ja, het zelf zo graag wil. Dus je bent heel blij voor een ander en je gunt diegene ook dat diegene zwanger is. Maar ik vond het wel confronterend en ik vond het ook, ook soms wel lastig. Zeker. En daar heb ik ook wel vaker over gehuild en veel met Robert over gehad. En uiteindelijk ook met de vriendinnen aan wie je het dan vertelt. Want in het begin vertelden we het aan niemand. Maar op een gegeven moment ga je dat toch vertellen. Want je bent er langer mee bezig. En mensen gaan toch ook vragen van ja, jullie zijn natuurlijk al een tijdje samen. Willen jullie wel? Willen jullie niet? Dus ja, op een gegeven moment tegen hele goede vriendinnen en familie die heel dichtbij je staat, hebben we het wel verteld. Maar ja, het was een lastige tijd. En ik ja, hoop dat ik iedereen die nu in dit ja, zelfde, in datzelfde schuitje zit, zeg maar dat je nog niet zwanger bent. Dat je ja, zoveel mogelijk kracht haalt uit dit soort verhalen. Van hè, het kan een tijd duren en het kan ook uiteindelijk bij jou wel gebeuren. En misschien is dat deze maand al, misschien is het volgende maand. Misschien duurt het nog wat langer, dat kan natuurlijk. Maar positiviteit is wel heel belangrijk om dat vast te houden. Dan de volgende vraag is, wisten jullie al snel de babynaam en welke namen zijn het niet geworden? Nou, welke namen het niet zijn geworden ga ik niet vertellen. Niet omdat wij er zeker van zijn dat we nog een kindje zouden willen, maar want dat weten we nog helemaal niet. Want we zijn nu gewoon ongelooflijk blij en dankbaar voor Juliette. Dus ja, of er nog een kindje komt,
kan ik er helemaal niks eigenlijk over zeggen, omdat ik het gewoon nog niet weet. Maar de naam Juliette, die wisten we al toen wij 2 weken met elkaar aan het daten waren. Toen hadden we het hier al over. Niet heel serieus, maar meer zo van als het ooit zover zou zijn. En toen kwam Juliette eigenlijk gelijk aan bod en ook met haar tweede en derde naam. En dat was eigenlijk gelijk besloten en dat is zo gebleven. En uiteindelijk is Juliette ook Juliette geworden. Dan de volgende vraag is, had je de bevalling / zwangerschap verwacht zoals je dacht? Nou, ja en nee. Zoals ik daar straks al vertelde, ik had heel veel dingen verwacht zoals het nu gaat. Alleen door anderen, ook over de bevalling. Ik heb een hele mooie bevalling gehad. En je hoort natuurlijk best wel ook wat heftige verhalen en horrorverhalen. En ja, daardoor ga je toch denken van, nou ja, misschien is het dan wel niet zoals je het verwacht. Dus dan is het misschien wel heel heftig en heel intens en heel pijnlijk. En ja, zo heb ik het dus niet ervaren. Dus ja, uiteindelijk is het zoals ik verwacht had. Maar ook weer niet, omdat je toch ook wel afgaat op alle verhalen die je van anderen hoort. En wat ik echt niet had verwacht, is dat ik zo ontzettend ziek zou worden. En dat is ook maar een paar procent van de vrouwen die zwanger is, die het zo heftig heeft zoals ik heb gehad. Dat misselijk zijn en ziek zijn. Dus dat had ik niet verwacht. Maar ja, voor de rest, de zwangerschap en bevalling is wel gegaan zoals ik had gehoopt in ieder geval. Dan een hele lieve vraag. Iemand een heel verhaal en daarna vraagt ze van, wat zijn jouw 3 tips die iedere moeder moet weten? Want jij als fantastische moeder zal het waarschijnlijk wel makkelijk kunnen beantwoorden. Nou, echt super lief. Dankjewel voor zo'n super lief vraag en compliment. Maar de 3 tips die iedere moeder moet weten. Ik denk dat het belangrijk is om te weten dat elke moeder en elk kindje anders is. Dat is denk ik punt 1. Punt 2 denk ik dat belangrijk is. Dat, ja, het is zo lastig jongens, want het is zo persoonlijk voor iedereen. Maar zoals ik het heb ervaren is dat hoe relaxter jezelf bent en hoe minder stress je in je leven hebt, hoe fijner je zwangerschap is en hoe fijner de bevalling is en hoe fijner het gaat met je kindje. Want ik merk dat als ik 1 dag me niet vasthoud aan ons schema. Dus ik heb een schema voor Juliette met wanneer ze de flesjes krijgt, wanneer ze gaat slapen. En ik merk als ik me daar even niet aan vasthoud, dat ze dan gelijk uit balans is. Bijvoorbeeld, een goed voorbeeld is Koningsdag. Met Koningsdag hebben we ons niet helemaal aan het schema gehouden, want we waren onderweg en we waren in de stad aan het rondlopen. Dus ze heeft wat later de flesje gekregen. En op zich op dat moment vindt ze dat helemaal prima, want dan, hè, want als ze zou huilen dan zou ze natuurlijk wel gelijk dat flesje geven, maar dat werd wat later en dat vond ze ook prima op dat moment. Maar later merkten we dat ze, ja, toch dat schema, dat we daar niet meer natuurlijk aan vast konden houden en dat zij ook daardoor, ja, huileriger, hangeriger was. Minder blij, minder tevreden, niet zo relaxed zoals ze normaal altijd is. De volgende dag hebben we gelijk weer het schema aangehouden en toen was het weer helemaal goed. Dus ja, ik denk dat hoe relaxer je bent en hoe meer regelmaat en een vast schema je aanhoudt, des te beter. En dan bedoel ik met een schema aanhouden, dus niet heel ruim nemen, maar echt als in het schema staat om 11 uur een flesje, dan krijgt ze ook echt om 11 uur een flesje. En ja, dan maken we haar dus ook wakker. En ik snap dat iedereen moet dat voor zichzelf weten, hè? Dat heb ik nu al vaker gezegd, maar bepaal het vooral voor jezelf waar jij je fijn bij voelt. Maar ik voel me fijn bij regelmaat en een schema. Juliette doet het daar ook super goed op en als ik dat dus 1 dag niet doe, is het gelijk helemaal anders. Dan voelt ze zich minder fijn, is ze minder blij en als ik dan de volgende dag het weer wel vasthoud, dan gaat het gewoon gelijk weer veel beter. Dus ja, mijn tip zou zijn, is om je gevoel te volgen, te realiseren dat elk kindje en elke moeder anders is. Niet te vergelijken met elkaar, maar ik denk wel dat regelmaat echt heel erg belangrijk is. Probeer het uit als je nu een kindje hebt wat minder goed slaapt. Probeer het uit en laat het me weten, want ik denk echt dat elk kindje daar goed op gaat. Maar doe vooral wat je hartje vertelt en wat je gevoel je zegt, want dat is eigenlijk het allerbeste. De volgende vraag is, wat is de grootste verandering voor jou nu Juliette er is? Ook een hele goede vraag, want eigenlijk vind ik niet zo heel veel veranderd. Behalve dat ik je bent niet meer zo flexibel. Je kan niet even de deur uit, je moet dingen plannen. En op zich hebben we altijd onze luiertas klaarstaan. We zijn eigenlijk vrij flexibel, ook met haar. Maar als ik denk, ik moet nu even een boodschap doen en ze ligt te slapen, dan laat ik haar lekker slapen. Dus dan ga ik de deur niet uit. Dus hé, je plant toch wel meer. Maar over het algemeen vind ik niet dat er heel veel veranderd is. Juliette leeft gewoon lekker met ons leven mee zoals we dat al deden.
Maar met slaapjes en voedingen hou je natuurlijk wel rekening. Maar we gaan wel nog veel op stap. We eten ook vaak bij vrienden, bij familie. We gaan ook uit eten. We lunchen vaak buiten de deur. Dus eigenlijk dingen ja, zoals we ons leven al leiden. Zo doen we het nog steeds. Alleen dan met iets meer regelmaat en iets minder flexibiliteit. Dan de volgende vraag. Heb je pijn gehad tijdens je zwangerschap? Ja. En dat is misschien heel naïef en heel stom, maar ik heb pijn gehad aan mijn bekken. En waar kwam dat nou door? Ik had van die hele gave, super hippe, leuke sleehak sneakers. En helemaal niet gerealiseerd dat een sneaker is waar een sleehak in zit. Dat wist ik natuurlijk wel, maar niet bewust over nagedacht. Toch een beetje zo'n zwangerschapsbrein. Of een beetje, nou dat had ik behoorlijk. Maar daardoor sta je natuurlijk alsof je op hakken staat. En daardoor kreeg ik pijn in mijn bekken. Dus op een gegeven moment zei een vriendin tegen mij: Aniek, je kan die schoenen echt niet meer aan doen nu je zwanger bent. Ik heb ze uitgedaan en toen had ik veel minder last van mijn bekken. Dus en voor de rest heb ik eigenlijk niet echt pijn gehad. Ja, op een gegeven moment wel met dat je gaat waggelen, maar dat is niet echt pijn. En ik vond het op een gegeven moment helemaal aan het eind van mijn zwangerschap niet meer fijn om op de bank te zitten. Heel raar, want nu vind ik het weer heerlijk om op de bank te zitten. Maar toen wilde ik eigenlijk alleen maar liggen en eigenlijk het liefst in bed 's avonds. Dus ik ging niet meer echt op de bank zitten en tv kijken. Dat deed ik meestal op bed, vond ik fijner. De volgende vraag is, heeft de zwangerschap / baby de relatie tussen jou en Robert veranderd? En hoe? Ja, dat heeft het zeker, maar ook weer niet. Als ik nu na 3 maanden erop terugkijk, dan denk ik, ja, nu is onze relatie weer zoals die was. Maar ik heb wel even een moment gehad dat ik het moeilijk vond. En ja, wat ik nou zo moeilijk vond, was dat ik had altijd zoveel, of ik heb nog steeds zoveel liefde voor Robert. Ik ben nog smor verliefd op hem, nog steeds, na bijna 4 jaar. En ik had altijd alleen maar liefde voor hem. En al mijn liefde ging ook naar hem. En in 1 keer moest ik dat verdelen tussen hem en Juliette, onze dochter, het allerliefste en mooiste meisje. En dat vond ik wel echt heel lastig. Dat had ik niet van tevoren gedacht. Had ik ook niet echt over nagedacht dat ik dat moeilijk zou vinden. Ik had wel vaak nagedacht over dat er iets zou veranderen. En dat er nooit meer het moment zou komen dat Robert en ik met z'n tweeën waren. Daar hebben we het ook vaak over gehad. Dat we daar intens van hebben genoten. Ook nog tijdens de zwangerschap. Maar ja, dat vond ik wel lastig. Maar nu, er was even een soort van... Ja, je moet een soort van switch maken en daar een nieuwe weg in vinden. En nu na 3 maanden hebben we dat. En ja, nu voelt het eigenlijk gewoon weer heel goed en eigenlijk heel fijn. En ja, is er niet echt iets mega veranderd. Behalve, ja, je bent natuurlijk ouders van een heel mooi meisje. Maar nee, niet echt een heftige verandering. De volgende vraag is, slikte je de pil? En zo ja, hoe lang na het stoppen van de pil werd je weer ongesteld? Nou ja, ik slikte de pil en meestal als je stopt met de pil, dan krijg je zo'n... zo'n stopweekbloeding, zeg maar. Dat is eigenlijk een soort van neppe ongesteldheid. Dus dat kreeg ik eigenlijk gelijk. En ook gelijk kwam mijn cyclus weer op gang. Ook daarna duurde het weer even 3 weken. En toen werd ik weer ongesteld. En ja, vanaf toen kreeg ik steeds langere cyclussen. En toen kwam ik erachter dat ik dus een disbalans had in mijn hormonen. In mijn hormoonhuishouding. En toen ben ik daarmee aan de slag gegaan door middel van een ortomoleculair therapeut. En ja, maar ik heb heel veel mensen gehoord over dat je moet ontpillen of iets dergelijks. Ik geloof daar eerlijk gezegd niet zo in, want ik ken ook best wel wat vrouwen die zwanger zijn geworden terwijl ze de pil slikten, maar niet super consequent en regelmatig. Dus ja, ik denk dat hele ontpillen, ik vraag me af of dat echt bestaat. Maar ja, in mijn geval, ik had dat niet. Ik werd gewoon gelijk ongesteld en mijn cyclus werd gewoon gelijk weer opgepakt. Dus ja, het ging gewoon heel snel. Dan een volgende vraag. Ik heb veel vragen gehad over de Pukke Baby die wij gebruiken. Onze zoon is nu 10 weken. Denk jij dat hij de Pukke Baby ook fijn zou vinden? In vergelijking met wanneer je de Pukke Baby vanaf de geboorte al zou gebruiken. Nou, wij hebben hem, denk ik, na de eerste week zijn we hem gaan gebruiken. En dat, we zijn hem gaan gebruiken omdat babytjes liggen vaak zo. En dan slaan ze zichzelf wakker. En dan... Dat is natuurlijk heel zonde, want ze liggen gewoon lekker te slapen. En in 1 keer schrikken ze ergens van en dan slaan ze zichzelf wakker. Terwijl als de armpjes gewoon bij hun liggen in zo'n slaapzakje. En dan vooral die van Pukke Baby. De Pukke Baby Piep, die is echt voor newborn kindjes. En dan liggen ze met hun armpjes bij hun lijfje en dan in de slaapzak. En ik denk echt dat Juliette daardoor makkelijker, sneller, rustiger en langer slaapt.
Dus ja, ik denk echt dat ook al is je kindje 10 weken, dan moet je kindje er wel even aan wennen. Juliette moest er ook aan wennen. En in het begin ging ze ook echt zo, weet je, echt zich, ja, een soort van alsof ze in een dwangbuis gestopt werd. Vond ik ook best wel zielig. Maar ik had er zoveel positieve verhalen over gehoord dat ik dacht, ik hou het vol. En nu vindt ze het heerlijk. Ze gebruikt nu, gebruiken we voor haar de Puckababy Mini. Die komt daarna van 3 tot 6 maanden. En ik kan hem echt iedereen aanraden. Dan een volgende vraag. Wat deden jullie tegen krampjes? Juliette heeft in het begin best wel last gehad van krampjes. Maar echt maar een paar weekjes. En toen was het al vrij snel over. Omdat we toen overgingen op flesvoeding. Met die Dr. Brown's flessen. Die natuurlijk tegen krampjes zijn. We roeren de flesvoeding met een vorkje door. In plaats van dat je het schudt. Want dan komen er meer luchtbelletjes in de voeding. En wat we deden is dat we haar beentjes zeg maar tegen haar buikje aanvouwden. Net zoals ze ook in de baarmoeder zit. Waardoor de druk komt op haar buikje. We hebben ook de KipCap vaak gebruikt. Die kun je warm maken in de magnetron. En de Puckababy helpt ook daartegen. Dus dat zijn eigenlijk de dingen die handig zijn voor als je kindje krampjes heeft. Deze vraag heb ik ook meerdere keren gekregen. We hebben een zwarte kinderwagen waar ik echt super blij mee ben. En nu zegt iemand, ik ben 30 weken zwanger. Veel mensen vragen mij echt, is dat niet heel warm straks met de zon? Want ze heeft ook een zwarte kinderwagen gekocht. En ze vraagt wat mijn ervaring daarmee is. Ze zegt misschien een gekke vraag. Nou, is helemaal geen gekke vraag. Want ik heb die vraag meerdere keren gehad. En wij zijn super blij met die kinderwagen. En wat heel simpel is, kijk. Als het heel warm buiten is, dan ga je de kinderwagen niet in de volle zon zetten. Dat doe je denk ik sowieso niet. Dus een kinderwagen zet je in de schaduw. Dus toen wij ook laatst een keer op vakantie waren met haar, toen hebben we ook gewoon de kinderwagen elke keer onder een parasol in de schaduw gezet. Dus wij hebben daar eigenlijk helemaal geen last van. Maar mocht het nou zo zijn dat je echt ergens loopt even, dan kun je al natuurlijk een witte hydrofiele doek over de kap heen doen. Maar ja, ik denk, ja, je loopt toch niet echt de hele dag maar in zo'n zwarte kinderwagen of überhaupt met je kinderwagen door de zon. En als het gewoon een mooie lentedag is, ja, dan is het niet gelijk heel erg warm in die kinderwagen. Hij staat natuurlijk ook gewoon open. En wat met de hydrofiele doek over de kap heen bedoel ik niet aan de voorkant, maar over het dichte gedeelte van de kap. Zodat die dan gewoon wit is en dan stoot dat natuurlijk het zonlicht af. Dus ja, wij zijn heel erg blij met die kinderwagen en hebben er geen last van. En dan de allerlaatste vraag. Ik heb er nu heel veel behandeld. Word je alweer regelmatig ongesteld? Ja, ik word weer regelmatig ongesteld. En ik denk dat het bij mij wat sneller was omdat ik gestopt ben met borstvoeding. Want ja, als je borstvoeding geeft, dan zorgt het ervoor dat je minder snel ongesteld wordt. Dus ja, en ook weer heel regelmatig. Het deed wel heel pijn de eerste keer. De tweede keer nu al wat minder. En ja, het is gewoon weer eigenlijk heel snel op gang gekomen. Zo, dat was het. Ik hoop dat jullie iets hebben gehad aan deze Q&A. Mocht je nog vragen hebben, stel ze dan hieronder. Dan zal ik ook nog wat vragen proberen hieronder te beantwoorden. En mocht je nog meer vragen hebben, kun je natuurlijk ook altijd mijn weekvlogs volgen. Daarin behandel ik ook heel veel vragen die ik krijg. Want ja, wat ik al zei, ik krijg zoveel vragen van jullie. Blijf ze ook vooral stellen, dan kan ik ze ook meenemen in de weekvlogs. En ja, ik wil je heel erg bedanken voor het kijken. Abonneer je ook even op het kanaal van Mommyproof TV. Kan hieronder de rode button, de abonneren button. Like ook even deze video als je hem leuk vond. En dan zie ik je graag snel weer voor een nieuwe video. Bedankt voor het kijken. Bye!